weer in. Dat stukje daar, dat is heel raar. Ik was niet aan het filmen. Nu gaan we die proberen te krijgen. De andere gaan we eraf krijgen. En deze nog. Niet gemakkelijk. Opvullen. Dat toch een beetje vol blijft staan. Nee, ik denk dat ik dat zou zijn. 100%. Laten doorstikken. Want dat kan ik niet. Ik denk dat dat het beste gaat zijn. Hakje eronder. Een hakje eronder en we zijn weg. Eerst laten doorstikken. Iemand leesstukken kopen voor de Clown-schoenen? Nee? Oké. Dat is ook de laatste keer dat ik dat gedaan. Sorry, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer dan wel weer.